Ik ben Dennis van Tilburg. Ik ben interdisciplinair kunstenaar en ik maak projecten vaak over landschap en natuur. Dit is een interactieve ervaringsvoorstelling. Het heet What is it like to be a bat? Het is eigenlijk geïnspireerd op het gelijknamige essay van Nagel. Dat is best wel in de filosofie heel bekend vraagstuk. En hij zegt eigenlijk dat je niet kan weten hoe het is om een vleermuis te zijn. En ik heb bedacht eigenlijk, nou dat wil niet zeggen dat je het niet wel kan proberen. Ik heb een achtergrond vooral eerst in muziek en theater. Ik heb heel veel projecten over landschap en natuur gedaan. Ik ben hier ooit opgekomen omdat ik een keer, ik woonde ergens anti-kraak en daar moest een bestemmingsplanverandering. Toen kwamen er ecologen langs met batdetectors. En ik was heel gefascineerd door vleermuizen en ik ben sowieso gefascineerd door geluid. Dus vleermuizen maken geluid wat je als mens niet kan horen, maar met de technologie dan wel weer. Dat was eigenlijk mijn eerste interesse, dat ik dacht van nou, ik wil echt heel graag een project over vleermuizen doen.